Hallo allemaal, ik wil jullie even laten zien wat je met onze nieuwe lakstempel kunt doen. Een lakstempel is een messing stempel waarmee je afdrukken kunt maken in was of in lakstiften. Ik heb hier een lakstift, zit een lontje aan. Nou, dan druppel je dat op je kaart rechtstreeks. Of je doet het net als ik nu even doe op een stickervel. En dan kun je hem daarna met lijm op de kaart plakken. Nou, je steekt je lakstift aan. Nu hebben wij een hele grote lakstempel. Die is 3 tot 4 centimeter volgens mij. Ik weet zo niet uit mijn hoofd. Dus we hebben heel veel lak nodig. Dus dit duurt eventjes. Ik denk dat dit wel voldoende is. Ik ga ervoor. Ik blaas de lakstift uit. En ik pak de embossingstempel. De lakstempel. Ik zet hem er in het midden op en ik duw. Nou denk ik dat deze kant weer niet gelukt is. Want hij gaat hier naast heel verder overheen. Goed drogen. Dat het nou een grote nou, dat zie je zo aan de achterkant. Kijk, hier heb ik een klein stukje niet gehad. Had ik hem iets meer in het midden gezet, dan was dit ook wel gevuld geweest. En als die dan droog is, dan kun je hem uit je lakstempel halen. En dan heb je zoiets. Even kijken of ik het goed in beeld krijg. Ja. En dan staat de tekst op voor you. Ja, het is eventjes wat oefenen. Kijk, ik heb hier ook wat mislukkelingetjes. Omdat ik niet wist hoeveel lak je moet hebben. Dit kun je gewoon weer hergebruiken. Ik heb, ik geloof bij een huishoudzaak, van die koffieschepjes van ijzer. Nou, daar brokkel je dit in. Je houdt hem even boven een kaarsje. Dan smelt dit. Dan giet je het weer op je velletje. En dan kun je hem stempelen. Het voordeel is, als je het op een stickervel doet, een gebruikt stickervel, dat je het eraf kunt halen, is het niet goed, kun je het opnieuw doen. Doe je het rechtstreeks op je kaart. Ja, dan moet je er gewoon heel zeker van zijn dat je het goed doet. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden en graag tot de volgende keer. Hallo allemaal, ik wil jullie ook even laten zien dat je met een hete lijmpistool. Ik heb nu een transparante lijm erin zitten, maar ze zijn ook verkrijgbaar in allerlei kleurtjes. Dus je kunt ze alle kleuren gebruiken die er zijn. In de kerst zie je vaak glittergoud en zilver en rood, groen met glittertjes. Dat kun je allemaal gebruiken. Nou, je doet wat lijm. In dit geval op een stickervel. Ik maak er echt een flinke cirkel van. Want we hebben een groot stempel. En dan pak ik de lakstempel en die zet ik er langzaam in. Zo, dan laat je het even drogen dat de lijm hard is. En als je op een stickervel werkt, dan krijg je het gewoon heel makkelijk los. En als die dan helemaal goed ingedroogd is, dan kun je hem voorzichtig verwijderen. Zo. En dan heb je in je lijm de tekst
For You staan. Kijk of ik het goed kan laten zien. Hartstikke leuk voor op een kaart of op een achterkant van een envelop om hem dicht te plakken. Doe je het op de achterkant van je envelop, dan kun je het gewoon rechtstreeks doen met hete luchtpistool. En dan is die verzegeld. Nou, ik hoop dat jullie het een leuk filmpje vonden en graag tot de volgende keer.